Het is goed om te leren dat alles in een oogwenk kan veranderen. Het gaat er niet om of het gaat veranderen of niet. Het gaat veranderen. Als het ten goede verandert, geniet ervan. Als het ten kwade verandert, hou je taai. In ieder geval moet je leren genieten van het heden, want tijd is niet eeuwig. Je moet leren dat iedereen, net als jij, en werkelijk iedereen, een interne strijd voert. En het is belangrijk dat je leert empathisch en vriendelijk te zijn, omdat het ook erg transformatief kan zijn. Je moet leren dat vergeven heel pijnlijk is, maar ook het mooiste geschenk dat je jezelf kunt geven. Het is zo goed om te leren dat liefhebben geen beslissing is, zoals sommige onwetende mensen zeggen. Liefde wordt gevoeld of niet gevoeld. Dat gelukkig zijn een dagelijkse beslissing is. En dankbaarheid, dat is een beslissing en maak je geen zorgen als je het niet leert. Het leven is wijs. Het leven is soms een wrede leraar. Hij zal je de les blijven herhalen totdat je het leert. Dus gewoon pinsen.